Soms lopen dingen anders dan verwacht. En besef je dat pech met niks of niemand rekening houdt. En dat je er weinig aan kunt doen. Maar je kan wel altijd hopen dat het beter wordt. Ergens achter de regenboog ligt een land. En er is naar het schijnt zelden wat aan. Hopen en dromen en het komt voor mekaar. Geen nieuws dat heel je dag verbrokt. Je hoeft niet langer in je kop te trillen. Geen grauwe wolken voor de zon, maar wel een blauwe horizon met zee. Schilderen, maar ik heb ook meegedaan met het regenbooglied van SOS Kinderdorpen. Waarom? Omdat ik vind dat hoop iets heel belangrijk is. Hoop is eigenlijk leven. Natuurlijk is een wereld veel leuker als kinderen er 100% kinderen mogen zijn. En dat willen wij voor alle kinderen. Ook de kinderen die moeten opgroeien zonder familie. En neem het regenbooglied vooral overal waar je gaat mee. Het is een zo mooi liedje. Ik hoop dat jullie allemaal heel de zomer lang dat volle bak meebrullen. En als het toch even moeilijk gaat, ja, dan kunnen we samen een regenboog gaan schilderen of het regenbooglied zingen. Denk aan het liedje, zing het liedje en je zal merken, alles komt altijd goed. Het zit al in mijn hoofd.